Ik ben Remco Verschijk en ik ben weer in Arnhem voor de derde editie van het World Street Painting Festival. En ik heb een aardvarken gemaakt die zijn tong door de Olympische ringen steekt. Ik heb het aardvarken gemaakt omdat het alles met Arnhem te maken heeft, omdat ze hier een kunstwerk hebben met een aardvarken. En ja, die heb ik in verbinding gebracht met de ringen van de Olympische Spelen. Ik doe straattekenen omdat ik het leuk vind om te doen. En het is, ja, je doet het niet alleen, je doet het met de mensen om je heen. En de mensen die in de tekening staan, die maken eigenlijk de tekening af.